De meeste zittingen in een rechtbank zijn openbaar. Dat wil zeggen dat iedereen mag komen kijken hoe de rechter zijn werk doet. Dat is ook belangrijk om het werk van de rechter te kunnen controleren. Er zijn zittingen, zoals jeugdzittingen en familiezaken, die met gesloten deuren worden behandeld. De uitspraak in die zaken is wel altijd openbaar. Dus een burger kan altijd kennis nemen van de uitspraak van een rechter in alle zaken.